oceaan geraakt Nederland onder water. Andere delen van de wereld staan al onder water. Er zijn steeds meer orkanen enzovoort. Dat willen we niet. We kunnen het stoppen. Wij geloven daarin. De Rotterdamse haven speelt een essentiële rol in de vervuiling. Dus, en wij wonen hier toevallig. Dus wij willen het anders. Wij willen transformatie.